op de stiltevoorstelling. We gaan straks beginnen. We starten hier en we wandelen naar de kerk. We hebben een professionele fotograaf en een cameraman voor de twee voorstellingen. Dus het zou leuk zijn als jullie misschien zelf geen foto's trekken, want we denken dat dat de voorstelling een beetje zal storen. We gaan achteraf een link doorsturen met alle knappe foto's. Dus misschien kunnen we dat gewoon zo afspreken dat jullie dan die kunstwerkjes achteraf krijgen. En alsjeblieft de gsm in stil zetten. Dan ga ook zorgen dat de stilte nog beter overkomt. En dan mogen jullie de kinderen volgen richting de kerk.
Ik wens jullie veel kijkplezier. En dan zien we elkaar straks terug. Je moet je tanden poetsen. Je moet slapen. Je moet eten. Je moet lezen. Je moet je bek opsteken. Je moet leren. Je moet luisteren naar je mama. Je moet vriendschap hebben. Naar de andere helft en met een tiefje. Je moet schrijven. Je moet je tanden poetsen. Je moet met naam. Je moet sterven. Je moet niet kennen. Je moet niet te veel. Je moet spelen. Je moet niet zijn. Je moet de natuur beschermen. Je moet elkaar respecteren. Je moet lief zijn. Je moet zorgdragen voor je vandaag. Je moet als gaat het zelden. Je moet energie opmerken. Je moet slapen. Je moet je dan ademen. Je moet een dokter zijn. Je moet jezelf zijn. Je moet genieten. Je moet jezelf zijn. Je moet trouw zijn. Je moet delen. Je moet opvallen zijn. Je moet samen naar je hart zijn. Je moet zijn. Je moet zijn. Je moet zijn. Je moet dan in je zorgen zijn. Je moet een vrouw. Je moet blijven. Je moet niet zo serieus zijn. Ja. Je moet een beetje serieus zijn. Je moet stil zijn.
neus worden. Dolfijn. Yes.
En zie God weg. Beloved, thank you.
Allemaal in één grote doos gegooid heeft, geschud en er één geheel van